Greu Vibzot! Da Banca de Rotterdam em São Nicolau, Cabo Verde, São João Batista, 25.
Grappa bebê, grappa no bebê, senza no tainche, ai droga, ai droga, ai droga, ai droga, ai droga, ai droga, ai droga. Break it down, break it down, break it down. Yeah. Rotterdam! Criolla! Creio que isso tudo é. Mooie dame, mooie dame, mooie dame, mooie dame, met je mooie haren, mooie dame, met je mooie lippen, mooie dame, met je sexy billen, mooie dame, met je mooie ronding, mooie dame, met je mooie haren, mooie dame. Ik ga jullie wat vertellen, dames en heren, jongens en meisjes. Ik geniet van dit moment en weet je waarom? De bank is op dit moment. Vorig jaar, jaar daarvoor. We toeren al zo lang heel de wereld over. Maar als ik in Rotterdam ben, dan komt er een trilling in me. Maar als ik voor de traditionele, zoals vandaag, zoals vanavond, met al die kleintjes, met al die opa's, oma's, de geliefden, iedereen geeft applaus voor dit. Maak gelijk voor dit moment, alsjeblieft. Criolles musician, Criolles moet natura, Criolles moet natura. Hai, we hebben niet veel te praten, maar we hebben maar een uur natuurlijk.
Hamund! Kijk of jullie er nog zijn. Hey! Hey! Yeah! Yeah! Cabo Verde é coração. Yeah! Yeah! Oh! Hamund!
Even kijken of iedereen hier is. Yes, Pof Criollo Zoteli. Nice, de moet vraag. Is het Yes, Pof Rotterdam? Na. Pof Rotterdam, laat je horen. We gaan een kleine spelletje spelen. Ik zeg Asesuma en Asemwa. Jullie krijgen 2 taakjes. Niet moeilijk. Asesuma, Asemwa en Asemwe. Dus jullie zeggen Asemwa en Asem. Ik wil jullie horen. Asemwa en Asem. Dit kan hard, ik hoor jullie niet. Asemwa en Asem. Dat is het eerste gedeelte. Het tweede gedeelte zeg ik 5 keer. Ewe. En bij de 5e keer wil ik met z'n allen. Oké, we gaan eerst een keer testen. Ik ga jullie controleren. Hasisuma, Asuma, Hasisuma, Hasisuma, Hasisuma. Is dit hem? Ik geloof het niet. Oké, wacht even. Ik wil aan de linkerkant. Ik wil jullie even horen. Hasisuma. Asusuma, Asuwe, Asusuma, Asuwa, Asusuma, Asuwe. Linkerkant of rechterkant. Nou wil ik jullie horen. Jullie horen? Asusuma, Asusuma, Asuwe, Asusuma, Asusuma, Asuwe. Oké, nu gaan we met z'n allen. Met z'n allen, maar ik haal de band erbij. Asusuma, Asuwa, Asusuma, Asuwe, Asusuma, Asuwa, Asusuma. Al die handjes, anders ga ik namen noemen. Kom maar, JD, ik hoor je niet. Yes, ik hoor je niet. Ik wil die handjes. Kismo, doen, al die handjes, kom maar. En al mijn nichtjes, make some noise voor Kids Family! Wow. Nog een keer, Mazoeves, we gaan dit opnieuw doen. Make some noise voor Kids Family! Baby. Met Paradise! Yeah! Show them! Show! Yeah.
yeah. Acabo ver. Yeah, yeah, yeah. Acabo ver. Yeah, yeah, yeah. Hou hem vast, hou hem daar, hou hem daar. One more time, Villa. Okay. Cola, cola. Cola, cola, cola. Handjes in de lucht voor Kids Family! Ik wil nog één applaus voor deze dames. Kids Family Onthouden. Je kan ze vinden op Instagram, Facebook. Overal te beluisteren, Spotify, Deezer. Dames en heren, dankjewel. Nog één applaus voor Kids Family. Dank jullie wel allemaal. Dank jullie wel. Zonder jullie konden we het ook niet. Jullie luisteren onze liedjes, dat waardeer ik heel erg. En ik wil nog één keer horen. Kids Family. Kids Family. Laatste keer. Kids Family. Dank jullie wel allemaal. Dames en heren, jongens en meisjes, nogmaals. De toekomst. Zo was ik natuurlijk ook begonnen. Eerste keer grote optreden hier op Saint-Jean. Nou staan ze samen met Titius. Geef ze nog een daanderend applaus. Kids Family! Yeah! Homund! Yeah! Hey.
Saint-Jean. Hamond. Dames en heren, jongens en meisjes. Je weet, er is natuurlijk een tijd van komen, maar ook een tijd van gaan, hè. We hebben nog 1 nummer te gaan. Dit nummer. Jullie hebben alles rustig aan gedaan. Krampjes voorbij. Nu gaan we gassen. Gassen. Hattawa. Allemaal rechts! Beide! Zijn jullie er klaar voor? Laatste nummer, mensen. Ik wil iedereen los zien gaan. Petujin, ultima musga. Spanje que penaltura. Luai! Hattawa.
Um salve de palmas para a banca de São Nicolau e Rotterdam. Hip, hip, hoera. Hatavan. Zotoia que me nesse hoje de São Nicolau. Todo aquele pau era repezinho de Santo Antão, Anildo. E que está a dar aquelas assistências lá era Totó Nascimento. Metade Suriname, uma bomanha de lá de Salamanca, na vera. Big Mama. Ali King Tamanda. Daarom salve het palmen te doet man ons overal waar we zijn. Overal waar we zijn. Het de compagnon, ze is met ons. Ha mama. Da mama. Thank you. Vergeet niet dames en heren. Nogmaals, applausje voor jezelf. Thank you. Salve de palma para a banca, família Gomes Ferreira de São Nicolau e Rotterdam. Hip, hip, hoera.